Het mooie van een geleidehoen is dat het zelf rom een ier ontzettend plezier is van een hoen. Maar de gedachte dat iemand zijn leven dus verbetert of zelfs echt oppakt omdat hij straks die hoen krijgt, ja, dat is echt heel mooi. Ja. Maar je bouwt ook een baan op mijn hoen. Hoe moeilijk is het om weer afscheid te nemen? Die dag dat de hoen futgiet is heel lastig. Je levert er wel naar ta. Uiteindelijk is dat de hoen, ja, de krijgt het bepaalt het geslacht net, de bepaalt net of het een mannetje of een vrouwtje wordt, de naam net. Het is echt een leenhond. En ja, je levert er naar ta dat die slacht. Het is krekkers wat je bent van de peuterskwallen naar de kleuterskwallen giet en naar de basiskwallen. En ja, ze giet het maar een hoen uiteindelijk ik. Je bent bijvoorbeeld al wat ontloslitten. Maar die dag zelf is wel heel lastig, ja? Ja, het is net makkelijk. Moest net liever een eigen hoen, hè? Nee. Ik vind het leuke is, ja, je traint nou een hoen tot het die servier is om geleidehoen te worden. Tenminste, de basis. En dan krijg je weer naar je pub en daar heb je zoveel plezier van om echt weer helemaal opnieuw te beginnen. Ja, en het is ook het voordeel dat je wist dat iemand oors enorm helpt. En dat zie je nooit krijgen met je eigen hoen. Maar pubs fretten eerst ik alles gewoon op aan de banken en zo. Maar hast u iedere keer weg een pub in de hoen? Ja, maar het is zo mooi. En ja, wist uiteindelijk qua gedrag, je bent er zelf gewoon, je bent steeds meer ervaren. Wij krijgen straks al pub nummer 5 in Fjouweritijd. En ja, je krijgt er steeds meer ervaring in, je wordt steeds zekerder van jezelf. En ja, als er dingen binnen is, KGF is echt een enorme achterban. Het is in je grote familie, die is het uiteindelijk maar mijn best. Dus als je ergens het vragen hoe dan kist hun altijd vregen. Maar op zich valt het mooi, hè, qua hoen. Ja, ze verfretten net z'n volle. Nee. Wat moet Jim ze al je leren? Wij moeten de hoen leren om zinnelijk te worden. En dat doen ze in de goot. Want als ze op strutten, plassen of poepen. En kun je je voorstellen dat iemand die blien is, dat net schenken en net opromie kent. Dus we leren ze om dat in de goot te doen. We leren ze om 's nachts trot te sliepen. Rustig gedrag te vertonen. Maar ik als ze wat ouder binnen in de stad en in de bus moeten we dan dingen oefenen in de trein, in en uitstappen. Ja, echt de basis, maar vooral het rustige gedrag. Hè, dat is toch gewoon een gesprek met iemand voeren kerst, zonder dat de hond bij die opspringt of begint te blaffen. Of, ja, de basistraining. Dus wij kunnen ze net trainen tot echt geleidehond, want daar hebben wij gewoon de kennis net voor. En dat stukje door ze bij KNGF. Ja. Je kerst het de meesten wel omrijden. Ja, echt. En vooral meesten met jonge band of ik zelfs met pubers. Zit iedereen altijd alleen maar op zijn telefoon. Ja, en als dan een hoen in een gezin heeft, ja, het is gewoon heel anders. Er is veel meer interactie. Want ja, dan is het wel leuk om als je al nergens heen te gaan, als er een hoen bij is. En dat je net altijd alleen maar op je telefoon zit. En, ja, dat is echt, ik ried het echt meesten aan.